Bij de Wings for Life World Run gaat het er anders aan toe dan bij een reguliere hardloopwedstrijd. Iedereen wereldwijd tegelijk start, dus er zijn meer dan 200.000 mensen gestart. En een half uur na de start, start er een virtuele catchercar. Die haalt je in en die gaat steeds sneller rijden. En zodra je ingehaald bent, dan stopt voor jou de race. Dus de finishlijn die haalt je in plaats van dat jij naar de finishlijn toe loopt. De Sint Maartenskliniek doet voor het 10e jaar op rij mee aan de wedstrijd. En voor de 4e keer zetten ze hun eigen parcours uit, waaraan iedereen mocht deelnemen. Bijzonder aan de route, die liep deels door het ziekenhuis. Had het personeel daar geen problemen mee? We moeten natuurlijk zorgen dat het personeel en de patiënten die hier verblijven geen last van hebben. Maar we hebben geprobeerd om dat zo min mogelijk te laten gebeuren. En zoveel mogelijk blije gezichten te zien. En volgens mij is dat goed gelukt. Hoeveel mensen doen er mee? Er doen 120 mensen mee aan deze run vandaag en wereldwijd dus meer dan 200.000. Doel van de hardloopwedstrijd? Zoveel mogelijk geld inzamelen voor onderzoek naar dwarslesie. De Wichtjesse deelnemer Ton Arts heeft zelf een dwarslesie, maar dankzij een myosuit kan hij een stukje meelopen. Myosuit is eigenlijk een zachte exoskelet die ondersteunt mij bij het lopen. Zo gauw ik een beweging maak, geeft hij de steun. Oké, en hoe werkt dat dan? Ik word helemaal vastgezet en zo gauw ik zelf bewegingen maak, dan ondersteunt hij automatisch. Doe ik niks, gebeurt er niks. Nee. Het is eigenlijk hetzelfde als een fiets met de ondersteuning. Hè? Als je trapt, dan krijg je ondersteuning, als je niet trapt krijg je niks. Alsnog verwachtte Ton dat hij na een paar meter al zou stoppen, maar het ging... Boven verwachting. Ik had zelf bedacht, ik ga iets van 100 meter lopen, hooguit. Maar ik denk dat ik er wel overheen ben gekomen nu. Dus toch wel een beetje een record verbroken voor jezelf? Ja, dat sowieso, ja.